We zijn in Wassenaar en hierachter is het terrein van voetbalclub Blauw-Zwart. Traditiegetrouw gaat de burgemeester van Wassenaar de dag voor Koningsdag de gedecoreerde een lintje geven. Dit jaar kan het misschien niet op worden gespeld, maar er zijn er maar liefst 9. En eentje is heel erg actief geweest, onder andere voor de voetbalvereniging Blauw-Zwart. En de voorzitter van voetbalvereniging Blauw-Zwart, André van Herk, heeft voor hem een klein COVID-proef borreltje buiten georganiseerd. André van Herk, wat betekent een ad voor het verenigingsleven van Wassenaar? Ja, bijzonder mens. En voor een vereniging heel belangrijk. Hij is secretaris, maar hij zit ook al 50 jaar in de club met voetbal. Ja, hij weet eigenlijk de hele historie. Dus als je iets hebt over een andere club, of over regels, of over hoe het gaat met de KNVB, daar weet ik niks van, want ik heb zelf niks met voetbal. Ik ben een organisator, maar hij is de man van de voetbalkennis, houdt de boel bij, signaleert heel veel dingen, geeft het ook altijd door. Mijn doel was, toen ik voorzitter werd, ik zeg, ik wil dat gaan doen, die job, maar ik wil het complex optimaal laten gebruiken door de mensen in de regio. En dat heb ik met Ad, en daar is hij echt een voorloper in, voor elkaar gekregen. We hebben nu 22 verenigingen, clubs, gespreksteams, ouderen, gym, yoga. Alles heb hij voor elkaar gekregen binnen de club. En dat zijn allemaal clubjes. Die hebben haast geen geld of geen geld. Maar dat is voor ons niet belangrijk. Optimaal gebruiken van de club. En ja, dat is Ad wel gelukt. En dat is wel mooi. Ja, ik denk dat het zeer op zijn plek is dat jij een keer in het zonnetje gezet wordt voor hetgene wat je doet. Ik ken jou bellen, vragen stellen. Het gaat terug tot in de jaren dat jij antwoord kan geven. Dat waardeer ik zeer. Ik heb jouw rol overgenomen als voorzitter. En ik moet zeggen dat was een rol die ik terugkeek als dat ik dacht van hoe kan ik dat beter doen dan hij. Ik wil je ook bedanken namens de club voor hetgene wat je allemaal gedaan hebt. Ik heb vanochtend gehoord van de burgemeester en van jou zelf dat jij gezegd hebt, dit betekent dat ik nog jaren doorgaat. Dat heb ik opgenomen. Dat staat ook vast. Sleutelbossen gooien dat we weggaan, dat kan niet meer. Wij kijken terug op een tijd dat we heel veel bereikt hebben. En één ding wat ik vanochtend niet goed hoorde, waarvoor jij een onderscheiding gehad hebt. Maar dat is toch van hetgene wat jij en waar ik je als bestuurslid heb kunnen volgen. Dat jij ons complex uiteindelijk naar een sociaal park hebt gebracht. Heel veel, we hebben nu 22 clubs, CQ, ondernemingen, verenigingen die gebruik maken van Blauw-Zwart. En een heel groot deel staan jouw verdiensten van. En dat vind ik gewoon top, want dat was ook een van mijn doelstellingen om de complex niet alleen in het weekend te gebruiken. En dat je daar uiteindelijk een beloning voor krijgt, dat is terecht. Ik hoop ook dat je in gezondheid nog lang plezier mag hebben bij onze club. En iedereen die hier vandaag is, gunt jou van harte dat je deze onderscheiding van onze koning hebt gehad. Proost. Proost. Ja, nou gaat Ad zelf beginnen. Nou, André, in ieder geval bedankt voor de vriendelijke woorden. Ik kan natuurlijk beginnen met dag 1 dat ik lid werd van de vereniging Blauw-Zwart, maar dat zal ik jullie besparen. Wat ik wel leuk vind, de vereniging 100 jaar, en dat ik daar zo zeg maar de helft van als vrijwilliger werkzaam ben bij deze mooie club. Daar ben ik trots op. Ik ben ook trots op het feit dat de koning mij deze oorkonde heeft gegeven. Ik kan wel vertellen dat in 50 jaar verenigingsleven maak je hele mooie dingen mee. Ook hele vervelende dingen. Ik heb best wel wat ruzies gehad. Ik ben ook niet een van de makkelijkste. Maar je wordt wat milder als je een dagje ouder wordt. Dus dat gaat zachtjes aan wat beter. Wat ik vanochtend ook bij de burgemeester gezegd heb. Ik heb met name van mijn ouders, hebben de hele familie, alle kinderen hebben het verenigingsleven ingegoten gekregen. En ik ben gewoon blij, ook voor hun, ook al zijn ze er niet meer, dat ik dit heb mogen meemaken. En ik hoop jullie nog in lengte van jaren op de club of in de kroeg, Willem, te zien. En, oh, sorry, Peggy. Gezellig met elkaar door het leven te huppelen. Dank jullie wel voor jullie komst. Hey.
Ad zei net over zichzelf, ik ben misschien niet het allermakkelijkste karakter, maar is het ook niet gewoon een pre? Is dat niet hartstikke goed? Ja, ik denk, wat is makkelijk en niet makkelijk? Je moet met iedereen om kunnen gaan. En ja, ik heb hem gewoon als een geweldig mens ervaren. En ik ben ook niet makkelijk. En ik heb ook mijn minpunten en mijn dingen die voor een ander misschien vervelend zijn. Dat weet ik helemaal niet. Ik let er nooit zo op. Ik doe mijn ding. En dat heb Ad ook. En als je het niet eens zit, ik kan het altijd aan hem zien. Want dat laat hij wel, dat straalt hij uit als dit ergens niet mee eens is. Ad zal er vast bij zijn. Blauw-zwart bestaat 100 jaar dit jaar. Ja, blauw-zwart straks 100 jaar. Ad, je hebt 50 jaar gestart als voetballer. Ik zit er al 50 jaar bij, ik heb nog nooit gevoetbald. Dus we hebben wel iets gemeen, waardoor we denk wel een soortement weegschaal zijn waar we elkaar in vinden. En ja, wat ik uniek vind, daar werken we nu ook aan met het hele bestuur om dat 100-jarige te vieren. Want ik vind het uniek, want dat wordt wel gedaan door vrijwilligers. En onze club die heeft wel 180 vrijwilligers. En dat is natuurlijk bizar dat je dat voor elkaar krijgt al 100 jaar lang. Dat zo'n club overeind blijft door vrijwilligers. En ja, daar heb ik alles voor over. Dat vind ik gewoon top. Iets doen voor een ander, dat geeft je kracht, dat maakt je rijker. Beste Ad Riem, van harte gefeliciteerd. Je hebt aan de ene kant een microfoon en aan de andere kant een lintje. Hoe voel jij je? Ik voel me heel erg fijn. Heel erg prettig, heel trots en heel tevreden. Dit is niet de reden waarom je het hebt gedaan? Nee, de reden is even los van het feit dat, dat ik ermee opgegroeid ben vanuit de kant van mijn ouders. Maar eigenlijk is het belangrijkste, ik vind het gewoon leuk om vrijwilligerswerk te doen, om bezig te zijn, om met mensen bezig te zijn. Ja, want wat brengt het je dan? Plezier, ook niet te zwaar, maar levenswijsheid. Je hebt daar in je eigen omgeving ook wat aan. Mensen helpen kan nooit kwaad, dat is alleen maar goed. En nou, met name binnen de sport, ja, daar ben ik opgegroeid. Want je kan ook voetballen, heb ik gehoord. Nou, nee, dat kon ik, maar dat was heel jong en vanwege blessures was dat over en sluiten. En het niveau was tegenbedenkelijk aan, laat ik het zo zeggen. Dat was niet hoogdravend. Maar juist daarom was het heel snel met op jonge leeftijd met ja, met jeugdelftalletjes meegaan, training geven, met mijn vader mee, de lijnen kalken, oud papier ophalen. Dat soort dingen doe je dan en daar word je mee meegezogen in wezen. Stel nou, morgen krijg je ineens van sponsoren 1000, 2000 euro. Wat zou je dan voor Blauw-Zwart daarmee doen? Ik zou graag ook nog zien dat er wat meer aandacht aan het meidenvoetbal geschonken werd. Omdat we daar een gediplomeerde trainer op kunnen zetten om dat door te ontwikkelen. Dus we zoeken Celina's? Nou ja, ach, zoiets. Maar waar het wel om gaat is ook meer meiden aan het voetballen te krijgen. En ook zeg maar in wezen de hele basis van de vereniging te verbeteren. Want daar staat al voldoende mee.